zijn bijvoorbeeld Buma NL. Wat is dat voor jou? Ja, ik denk dat Buma NL wel heel belangrijk is voor mij en voor al mijn collega's die hier rondlopen. We schrijven liedjes, we schrijven repertoire en de Buma die zorgt dat dat geld natuurlijk overal goed terecht komt. Althans, daar gaan we wel vanuit met z'n allen. Nou, ik ben hier niet voor een prijs vandaag. Hè. En dat wist ik al, want het is een tijdje geleden dat we een plaat uitgebracht hebben. Maar ik ben hier wel om even te leren wat de veranderingen zijn in onze muziekindustrie. En die zijn er behoorlijk, heb ik gehoord. CD-wereld verandert, er worden minder CD's verkocht. Alles is social media. Ja, daar zijn allemaal nieuwe technieken voor om je muziek en om je aandacht onder de mensen te krijgen. En als je daar niet op inspeelt en je weet niet wat er speelt in die wereld, ja, dan sla je de plank mis. Dus zo'n dag is eigenlijk wel heel super interessant om te horen hoe dat allemaal per jaar verandert. Nee, ik ben geen vlogger. Mijn dochter wel, die is fanatiek vlogger. Maar ik doe het wel wanneer het nodig is, af en toe. Ik ga niet elke dag met zo'n ding in mijn handen lopen. Daar heb ik geen geduld ook voor. Maar het is wel belangrijk. Je moet wel, ja, social media, daar gaan we weer. Je moet in beeld blijven. Hou jij je Facebook bij? Ik hou mijn Facebook bij, Twitter, ik hou alles bij. Alles hou ik wel bij. Ja, het gaat snel. Wij zijn al redelijk op de hoogte van hoe het nu gaat. Ik heb een team om me heen die daar heel goed van op de hoogte is. En alleen ja, het verandert per dag, lijkt wel. Er gebeuren elke dag weer nieuwe dingen waar je je aan moet houden. En doe je dat niet, ja, dan is het vaak niet goed genoeg. Het is een tijdje geleden dat we een album uitgebracht hebben. En 7 oktober is het zover, dan komt een nieuwe plaat. Ja, daar ben ik heel trots op. Wordt gaaf.